Iedereen is bezig om zijn apparatuur te testen voor morgen. Om morgen niet al te grote verrassingen te krijgen. De zon is al mooi in beeld. Even de camera setup testen. Het is nu 2:32. De rij bij de souvenirwinkel. Die hebben ze een beetje kleinschalig ingezet. Ningalo Eclipse Merchandise. Een rij van hier tot in Tokio. Nog 4 minuten. Door zo sterk in te zoomen, zal het maar 5 minuten zijn dat ik schermtijd heb. From 10 until 11:29, you need your glasses to have. Een balkje. Een balkje. Volgens Thierry is nu eerste contact. 12 uur. Ja, ja, ja. Dus eerste contact helemaal bovenaan de zon. Channel 9. Of nee, channel 7, sorry. Ik ga om de 5 minuten mijn camera moeten verzetten. Zit het een beetje op? Heel traag. Ja, het zijn helaas niet meer, hè? Ik zie gelijk meer totale eclipse, maar soms worden de vormen weer onderschat. Nee, maar toen met de partiëlen in België was dat toch ook op een bepaald moment dat er zo precies een duiveltje was? De Astral Trail tent. Het is een witte zon. Ja, maar je ziet wel de zonnevlekken. Is dat een 8x32 of zoiets? Ja. 1800 slechts in plaats van 3000. Er is plaats zat. Nog niet te veel bordjes sold out. We hebben ze net een neergelegd, maar ik weet niet waarvan. De zon gaat redelijk recht naar boven. Ja, je moet echt wel even streuken. Thierry heeft ook de stoelenbescherming geprobeerd. Goed kind. Helemaal on brand. Maar dat is het voordeel van een hoog statief. Die stolen staan, dat je er natuurlijk veel loopt. If nothing works, duct tape. Ja, je hebt die. Anders heb je verschillende modellen. En de donkere met de landkaart. Ja, dat is het mooi. Mark, alles naar wens hieren. Hoe dikwijls moet jij bijrichten? Motor? Ja. En die is automatisch. Ja. De vlag was losgekomen. Are you exercising for next year? Or for this year, I mean, eh? Voor de eclipse, yes. We travel for 2 weeks in Australia. Ik zie dat de zon nu al iets meer horizontaal begint te bewegen. De catering voor de lunchbox. Is dat een Colorado-kijker of zoiets? Zo'n raar model? Nee, het is gewoon een zonnekijker. Thierry zet zijn liggende schaduw en cameraopstelling klaar. Volgt de camera mooi de zon? Ja, we hebben geen correctie te maken. I know, but he said they were there. Inderdaad. Totaliteit hoop ik de zon in het midden te krijgen. Cuckoo. Bonjour, micro. If you can see the shadow come rolling in, that is an incredible experience. Don't. Nice banner. Derde fotomerk. Hij geeft al aan dat er een onderbelichting is. Qua temperatuur voel ik meestal weinig. Je voelt zich zo niet meer bruin. Als je dus iets met kleine guiten zet, dan zie je al het effect. Wit, zwart, wit. Zelfde tekening. Dankjewel, dames. Mijn eigen installatie. En onze Urania site. Een volhouder. Nee, het is zwaar. Al die lage statieven. Ik wil daar toch nog eens gaan voorstaan. Als je zo in het midden staat, vind ik dat je het nog beter voelt. Naar de shop spurten, want er slag in kat. En weer speciaal nagels aan. Weet je dat aan niet? Koalakjes. Ik moest even langer nadenken. Thierry zet zijn liggende schaduwen, cameraopstelling klaar. Dan ga ik hem toch naar het midden mikken. Hij geeft een serieuze onderbelichting. Dat is mal. Nu begint het raar te worden. Ja, het wordt spannend. Time? Maar het wordt wel al donkerder. Het wordt donker. Mijn statief is hoog genoeg, ik heb daar persoonlijk geen last van. Die grote blijft er wel belangstelling. Ongelooflijk. Dat is boven, hè? Ja? Hier boven, dat is Mercury, denk ik. Ja. En daar? Ja. Jupiter. Dat zal Jupiter zijn. Wat... Oh, daar komt al terug diamant. Oh, fantastisch, hè? En echt een geweldig stervormige corona, nooit zo schoon geweest. Ik heb zelfs vergeten met mijn verrekijker. Het was zo schoon. Eddie, was your reaction? Very impressive. Ja, hier staat de Urania-vlag mooi in beeld. En die dubbelloopskijker, de queue voor die grote telescopen, komt tot helemaal voor mij bij een statief.
Ik ga mijn lunchbox een keer bekijken. Waar is het? Oh, daar de volgende schaal. Ik heb dat gekeken. Hij heeft al onder, serieuze onderbelichting. Oh, ik kan het zeggen. Veel dingen gevuld? Komt er nu. Ja, dat is een heel mooie. Popkut. En een diamant. Leuk, leuk, leuk. Er valt iets. Ja, een brilletje. Mark, what did you think of that? It was a very short one, very exciting one. Dit ging traag naar mijn gevoel. Het is goed, het is aan wereldberoemd, jongen. You enjoyed it. Het was goed. En is het gelukt, Mark? Het zal een korte totaliteit zijn, maar toch mooi in beeld. De totaliteit is voorbij. Het is ongelooflijk snel gegaan. Ja. Dat getrouwd koppel met de televisiecrew er toevallig bij. Kom zo vanavond in het nieuws. Prachtig, prachtig, echt waar. Maak dus een foto van mij naast mijn camera. Jean-Marie gaat door tot op zilvercontact. Eerste contact, kijk. Tegen 1 uur vierde contact. Venus? Well, that Jupiter was also visible. You enjoyed it, man. Yeah, it was good. Very good. Good to make. My objective is to see the eclipse in the maximum point. Door tot vierde contact. Ja. Vandaar dat er ook al veel mensen vertrekken, hè? Billabong Roadhouse. Anywhere I stay, I pick up a pin. En die grote kijkers. Haar alfa-filter is daar speciaal voor bedoeld. Have a nice trip back. Oh yes, thank you. You as well. And Channel 7 is walking along. Dat is een speciale eclipsebril. Die heb ik ooit gekregen van Fred Espenak. Ik zie niks niet meer in de lijn. Na totaliteit zijn er al veel mensen die vertrekken. En er is nu een korte queue aan de shop. Exactly during totality, there was falling something out of the sky. Luckily, I picked it up for you. Thank you.